Nou, het voelt heel goed om genomineerd te zijn, omdat je toch dan weet dat er heel veel mensen interesse in je tonen en toch weten hoe belangrijk zoiets is en dat je in de belangstelling staat. Mijn hoogtepunt was in 2011 dat ik 2 keer goud en 2 keer brons heb gewonnen op de Wereldspelen voor getransplanteerden. Ondanks de slechte voorbereidingen met steeds ontstekingen en blessures is het toch goed gegaan. Ik heb 2 keer goud en 2 keer brons gewonnen, dus wat mij betreft is het heel goed gegaan. Juist omdat ik zo'n slechte voorbereiding heb gehad, was het juist mooier om daar toch nog 2 gouden medailles te winnen. Aan de Spelen van Gothenburg deden ongeveer 1700 deelnemers mee die getransplanteerd worden. En dat waren mensen die bijvoorbeeld een nieuw hart hadden, nieuwe longen, nieuwe lever of nieuwe nieren of beenmerg, dus de levende organen. Ik probeer inderdaad zoveel mogelijk zelf ook aan media-aandacht te krijgen om juist de mensen te laten weten die nog niet donor zijn, om toch zich bewust te maken van, dat er wel organen nodig zijn, omdat er nog heel veel mensen op de wachtlijsten staan. En juist hebben wij organen nodig om weer overnieuw te kunnen leven, om een tweede kans te krijgen. En mensen juist bewust te maken dat iedereen een kans verdient. En daarom moeten er gewoon meer mensen donor worden. Als je mensen ziet voor een transplantatie, die kunnen bijvoorbeeld niet eens de trap oplopen. En die zie je bij ons op de Spelen, zie je die 400 meter zwemmen. En dan zie je die de kilometer hardlopen. Dus die kunt zien wat het effect een orgaan heeft op een lichaam. Ja, door de medicijnen heb ik heel veel last van mijn gewrichten en mijn botten. En juist het zwemmen helpt daarbij. Mijn lichaam wordt door het sporten sterker, terwijl het niet belast wordt. Sporten is voor mijn gezondheid heel belangrijk. Ik ga nog zo lang mogelijk door met zwemmen, omdat juist het zwemmen, wat ik net zei, is heel belangrijk voor mijn lichaam. En ik moet mijn lichaam voor mijn orgaan juist in de beste conditie houden, zodat mijn orgaan ook de beste omstandigheden heeft om gezond te blijven. Mijn volgende uitdaging is gewoon sowieso voor mijn gezondheid goed te blijven zwemmen. En zolang er geen blessures zijn, wil ik toch proberen om naar de volgende Spelen te gaan en daar weer goed aan de start te komen. Nou, ik hoop dat ik de titel fanrenner van het jaar zeker binnenhaal, maar het is gewoon al mooi om bij de laatste 3 te zitten.